kleine van je die stond bij mijn balkon. Ik zeg, hè? Ik had drie dingen achter elkaar. Ik denk, hoe gaat het? Ik ken hem. Goedemorgen. Zullen we gaan staan, heerlijk lied zingen? Zegen aanbidding. Koor, beginnen jullie? Komt-ie. Hey! Zegen aanbidding. Kracht overwinning. Hier zijn de eeuwige God. Laat elke maat zien. Laat elke maat zien. Elke creatie. Buigen voor de eeuwige God. Zing elke toon. Zegen aanbidding, kracht overwinning. Maar Bram gaat nu een drumsolo geven. Weet hij nog niet, maar hij gaat het wel doen. Zullen we hem aanmoedigen? Komt-ie, Bram! Ja! Voor de eeuwige God.
Goedemorgen. Welkom in Commissie Rotterdam. Heeft u uw buurman of buurvrouw al eventjes een goedemorgen gewenst? Ook de mensen thuis die via de livestream meekijken. Misschien bent u wel op vakantie. Fijn dat u er ook bij bent. U kunt, als u straks gebed wilt, kunt u dat doorgeven aan ons WhatsApp-nummer. En tegen het einde van de dienst kunt u dan een berichtje sturen. En dan wordt u teruggebeld als u dat wilt. Ook een heel hartelijk welkom aan Dick Pieterman die vandaag spreekt. Zullen we een applausje geven? Ja, goedemorgen. Gisteren hebben wij Sjoerd opgehaald van het vliegveld. Die was een weekje naar Roemenië. En dan is het altijd fijn als we met de kinderen weer naar het vliegveld rijden om hem weer lekker thuis te hebben. En voor hem is dat dan ook heel fijn na zo'n hele week met, waar hij zich heel hard heeft moeten inzetten om weer fijn gewoon thuis te zijn. En dat kunt u zich vast wel voorstellen. Maar ook hier, als u hier in Gods huis komt, is het ook zo fijn om gewoon thuis te zijn. Want thuis kun je jezelf zijn. Hè, daar mag je komen zoals je bent. En daar hoef je je niet anders voor te doen. Daar is geen veroordeling. En dat is hier ook. Bij God kan je ook gewoon komen zoals je bent. En daar mag je zijn wie je bent. En dat wil ik graag meegeven deze ochtend. En wilt u samen met mij de dienst opdragen? Als het lukt, wilt u gaan staan? Ja, Vader, dank u wel. Voor deze nieuwe dag die fris begonnen is met regen. Heer, dank u wel. Dank u wel ook dat we hier in uw huis als huisgezin samen mogen zijn. Heer, iedereen is hier anders gekomen. Misschien met zorgen, misschien juist met een hart vol vreugde. Heer, maar bij u zijn we gewoon thuis. En mag alles zijn. En Vader, Heilige Geest, we nodigen u uit om in ons hart te komen vanmorgen. Wilt u tot ons spreken? Wilt u ons troosten? Of wilt u samen met ons blij zijn? Heer, zo leggen we deze ochtend en deze dienst in uw hand. Het is van u. Wilt u alles zegenen? Wilt u het geluid zegenen? Wilt u de camera's zegenen? Wilt u de jeugd zegenen? De ouderen? Wilt u ook bij de kinderen zijn vanmorgen, Heer, die hun eigen Kids Church hebben? Wilt u ook daar zijn met uw Heilige Geest? Wilt u een ieder aanraken? En in de huiskamers of misschien zelfs op vakantie? Heer, we nodigen u uit. Heer, zo leg ik deze ochtend in uw hand. Alles is voor u, in Jezus' naam. Amen. Zometeen tijdens het volgende nummer komt op de beamer de rode balk dat de kinderen naar hun Kids Church mogen gaan. En dan mogen ze gelijk langs de ark lopen met hun centje. Gezegende dienst. De Heer komt toe, alle lofprijs. Alle aanbidding is voor hem, amen. Dat is wat het volgende lied zegt. Every praise is to our God. Every hallelujah, that's the highest praise, is voor onze God. Gonna sing. Every praise. Every praise is to our God. Every word of worship in one accord. Every praise is to our God. Sing hallelujah to our God. Sing hallelujah to our God. Glory hallelujah is to our God. Every praise. Every praise is to our God. We're gonna sing every praise is to our God. Every praise is
die for our redemption, whose resurrection means our rise. There isn't time enough to sing of all you've done, but I have eternity to try. With a thousand hallelujahs, we magnify your name. You alone deserve the glory, the honor, and the praise. Lord Jesus, this song is forever yours. A thousand hallelujahs, a thousand more. Praise to the Lord, to the Lamb, to the King. Dank u wel, Vader.
Het is zo goed om in uw tegenwoordigheid te zijn. Bij u komen we thuis, Heer. Heer, vul ons met uw liefde en uw kracht. Vul ons met uw woorden. Vul ons met uw Heilige Geest. Dank u, Jezus. We zingen God van trouw. Jullie beginnen? 2, 3, 4. God van trouw. Met elkaar. God van trouw. God van trouw. U verandert nooit. Eeuwige, U in my heart, verlangt te zien.
aanbidding. Dit zijn momenten waarin God uw liefdeskreet, dat u zingt met uw hart, met uw hele wezen. Ik hou van u. Dat is waarin hij op het puntje van zijn troon zit of zelfs denk ik gaat staan. En zegt, oh, ik ook voor jou. Ik ook voor jou. Er zijn prachtige proclamaties gezongen. Er zijn woorden van hoop, van de genezing, van kracht zijn er gezongen in aanbidding naar God. Dit is jouw moment. Dit is uw moment. Hier in dit gebouw en ook thuis. Dit is jouw moment. Dit is jouw moment. Ontvang, ontvang, ontvang wat God vandaag voor jou heeft. Want dat is een belofte van God. We zijn in zijn huis. Relax. Geniet. Geniet. Je zit bij God op de bank. We zitten bij de Heer Jezus. In zijn woonkamer, in zijn salon. Koffie wordt gebracht. Echt waar. Relax. Zoals we de dienst begonnen, wat Michelle zei. In het huis des Heren. Daar mag je zijn. Wie je bent. En zoals je bent. Is dat niet geweldig? Ontvang, ontvang wat je nodig hebt. Ontvang wat je nodig hebt nu op dit moment. Aan moed, aan troost, aan kracht. Halleluja. Raymond, ik wil je even naar voren vragen. Halleluja. Tijdens de aanbidding kreeg ik een beeld. Wat ik graag over je wil uitspreken en met je wil delen. Ik zag je op drie plekken tegelijk. Zag ik je, nou niet tegelijk, maar op verschillende plekken zag ik je. Ik zag je in de bergen, zag ik je staan en genieten. Verbaasd om je heen kijken. Ik zag je in een prachtige weiland, zag je staan en verbaasd over de prachtige bloemen die daar stonden, de koeien die er rondliepen, paarden die daar op de achtergrond aan het galopperen waren. En ik zag je ineens heerlijk aan het strand lopen. Je had je broek een beetje opgerold, je schoenen uitgedaan en je liep heerlijk zo door de branding. God heeft voor jou vele plekken waarin hij jou echt op een ongelofelijke manier wil omarmen en wil laten zien wie hij voor jou wil zijn. Soms is het inderdaad op de bergtop. En soms is het gewoon aan de waterkant. Waar de psalmen heel mooi over spreken. Zeker psalm 1. En dat is wat hij jou gunt en waar hij jou in omarmt. En waarin hij jou echt wil begeleiden. Iedere plek waar jij bent, daar is God. Loop je in het weiland, gewoon hier in de polder ergens. Loop je in de stad. Ben je op vakantie? Hij is er en hij zal er zijn. En weet dat zijn trouw over jouw leven een gegeven is. Hij heeft zijn stempel erop gezet, zijn eigen stempel. Zijn stempel, hij heeft zo'n ring, geloof ik. Weet je wel? Hij heeft wat van dat rode vet en heeft hij zijn stempel ingezet op jouw leven. Wees erin gezegend. God is bij je, heel dichtbij. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Gert-Jan. Dank u, Jezus. Halleluja. Gert-Jan, jij wil iets bemoedigends voor de gemeente delen. Ja. Een paar weken geleden waren Liane en ik in een hotel voor een christelijke conferentie. En er was een zwembad bij, een klein zwembad. En voordat de dienst begon, gingen we zwemmen. En daar was een spastisch meisje. Dacht ik, een heel klein meisje die echt zwaar gehandicapt was. En die was daar, haar moeder dacht ik, maar later bleek het haar oma te zijn. Die bleek haar te helpen een beetje in het zwembad, zo. En als je daar dan komt, dan wil je daar natuurlijk niet steeds naar kijken. Want het lijkt me heel erg onaangenaam als je steeds maar naar je kijkt. Dus we knikten zo even vriendelijk gedag. En er kwam even een grijns op dat gezicht van dat meisje. Later ontmoeten wij hen in de daar beneden in die lobby, met haar andere oma, twee oma's. En toen bleek dus dat het geen, dat ze al 22 jaar was. Dat ze dus niet geestelijk gehandicapt was, maar alleen lichamelijk. Ze was spastisch. Ze had de diploma's gehaald. En we hebben heel leuk, heel fijn contact met die mensen. We waren ook christenen, waren ook voor die conferentie. Ontzettend fijn contact met die mensen gehad. En het meisje heeft voor ons gebeden. Wow. En dat meisje heette Emily. En mijn kleindochter heette ook Emily, dus dat was ook wel erg mooi natuurlijk. En ik zei, wil je in de toekomst alsjeblieft voor mijn Emily bidden? Ja, dat zouden ze doen. Toen waren wij weer terug en toen kwamen wij weer in het Maasluis in het zwembad. En toen werd er een man in het zwembad gedragen. Die was zo gehandicapt. Ik heb nog nooit van mijn leven dat gezien. Helemaal verwrongen
lichaam. Ja, ik denk dat je nog kan leven in zo'n beschadigd, verwrongen lichaam. En hij werd in het water gedragen door twee hele lieve, mooie jonge vrouwen die zijn verzorgers waren. Anders kon hij dat water niet in. En een week later, dat vond ik ontzettend indrukwekkend. En ze gingen overal met hem mee, dat zwembad in. En vragen, vind je dit fijn, vind je dat fijn? En hielpen hem overal in dat zwembad. En er is van alles te beleven in dat zwembad. En de week daarna waren we er weer. Toen zei de Heer, liet mij dat zien. Het is een zwembad en daar zit ook een gedeelte in. Dat gaat automatisch met de stroom rond. Ga je mee, weet je, kan je laten meegaan. Laat er water vallen. En dan komt er daar een waterval en daar een waterval. En je kan overal ook nog lopen. Je hebt contact met de grond. En toen zei de Heer, mijn liefde voor jullie allemaal, voor de mensen, is als een zwembad, een oneindig avonturenzwembad. En je kan erin gaan via het trappetje. Je kan erin gaan door je er van de kant springt. Je kan van de lage duikplank, je kan heel indruk maken bij de hoge duikplank. Maar daar gaat het niet om, het gaat er maar dat je erin zit. En in dat zwembad mag iedereen komen. Je kan ook zeggen, gooi me erin als je er niet zelf in kan komen. Draag me erin als je er niet zelf kan komen. Als er twee voor nodig zijn, zijn er twee voor nodig. En dan, dan ga je daar in dat zwembad en dat is zo heerlijk. Dan kan je, weet je wel, een beetje hup of zo, weet je wel. Het is lekker warm en dan kan je zwemmen leren. En de Heer zei, zo is nou mijn liefde voor je. Ik doe alles wat je nodig hebt om je daarin geriefelijk te voelen. Het is een heerlijk zwembad. Het is oneindig en er komen dan ook dieper, dan ga je leren zwemmen. Kan ik dat? Ja, ik ga het je leren zwemmen. En je wordt genezen in dat zwembad door de beweging. En met de Heilige Geest is je instructeur. Die zegt, ga nou eens eventjes daar. Moet je soms eventjes, oefenen tegen de stroom in. Dan leg je met de stroom mee. De Heilige Geest. Die maakt het voor ons allemaal. Als je een bandje nodig hebt, krijg je een bandje. Als je kurkje nodig hebt, krijg je kurkje. Je krijgt alles wat je nodig hebt. Kom bij mij, zegt de Heer Jezus. Ik ben alles voor je. Amen. Amen. Dankjewel. Dankjewel. Amen. God is goed, amen. Oh, geweldig om zo in zijn tegenwoordigheid te zijn. En te zingen, God van trouw, u verandert nooit. Het is heerlijk, hè? En ik dank Gert-Jan en Liane voor hun getuigenis. Het is bijzonder, want ze zijn al bezig. Ze zijn bezig op dit moment. Ze hebben heel veel getuigenissen verzameld. En ze schrijven een verhaal. Het verhaal van Kom en Zie. Ter gelegenheid van onze 60-jarig jubileum dat we gaan vieren. En daar komt ook iets voor even op de beamer. Ik wil het eigenlijk gelijk nu naar voren halen. Kan dat, Leen? Yes. En het thema heet Wells of Revival. Waarom? Omdat God niet veranderd is. God is een God van trouw. En het verhaal dat ze schrijven, dat is genoemd oude bronnen, nieuwe bronnen. En dat sluit helemaal aan bij het thema, de richting die God aan ons gegeven heeft in het begin van het jaar uit Genesis 26. Het verhaal van de waterputten van Abraham, waar Isaac naar terugkeert. En die waren toen dichtgegooid door de Filistijnen, maar Isaac die graaft ze weer open. En dan geeft ze weer de namen die zijn vader eraan had gegeven. Zo van, ze zijn mijn eigendom, ze behoren mij nog steeds toe. En hij put weer water uit die bronnen. En tegelijkertijd gaat hij door, graaft hij door naar nieuwe bronnen, naar nieuwe putten. En dat gaat gepaard met strijd, want de Filistijnen zijn daar niet blij mee. Maar Isaac wist, dit hele gebied van de Filistijnen heeft mijn vader als belofte gekregen van God. En ik ben zijn erfgenaam. En hij gaat door, ondanks strijd en ruzie, totdat hij bij een nieuwe bron komt. Rechobot. En hij noemt die bron Rechobot omdat het ruimte betekent. Hij zegt, hier ervaar ik ruimte. Hier mogen we vruchtbaar zijn. Hier kunnen we uitbreiden. En we geloven dat we op dit moment ons als gemeente ook in zo'n schakelperiode bevinden. Een schakelperiode tussen die bronnen die God aan ons gegeven heeft in het verleden. En het uitstrekken naar nieuwe bronnen van opwekking die God nog steeds voor ons in petto heeft. Ik heb een paar weken terug over verteld. Deze gemeente is voortgekomen
uit bron. Uit een bron van genezing, van redding en van bevrijding. Cornelis heeft onlangs nog verteld hoe zijn moeder, tante Annie, genezen is van kanker. Hoe zijn vader door God gegrepen is in Frankrijk. En vervolgens terugkeerde naar Nederland om het goede nieuws te verkondigen aan zijn familie, aan zijn kennissen. Ontstond een gemeente uit. Kwam in de opwekkingsbeweging terecht van die tijd. De Pinksterbeweging uit de jaren 50. Met het Malieveld en opwekkingsprediker Steel Osborne. Samengewerkt met Maasbach. Om het land in te gaan. Stichting Film Evangelisatie is daaruit voortgekomen. Gewoon om Nederland vol te laten zijn van Gods glorie en van Gods koninkrijk. En dat is nog steeds de visie die God geeft aan ons als gemeente. En die boodschap van redding en genezing en bevrijding. Ik geloof dat God ons aanmoedigt om die nog met volle overtuiging te laten klinken. Ook vandaag de dag. En niet alleen dat we ook mogen doorgraven naar nieuwe bronnen. Bronnen van opwekking, van herleving en van vernieuwing. Omdat ik geloof dat de beloftes die God gegeven heeft aan deze gemeente, die hebben we nog niet in volle vervulling zien gaan. Er is nog steeds gebied om in te nemen. En the best is yet to come. En dat is het schakelmoment waarop we ons bevinden. En daarom vieren we niet met ons jubileum alleen het verleden. We kijken terug naar die fantastische dingen die God gedaan heeft en ons gegeven heeft. Maar we kijken ook met verwachting en verlangen naar de toekomst die voor ons ligt. En we vieren dat we een geweldige toekomst hebben. En dat God ons nog nieuwe bronnen voor ons in petto heeft. Amen. Halleluja. En ik vind het heerlijk om dat verlangen gewoon te proeven over de generaties. Ik zeg, het wordt een schitterend verhaal. Oude bronnen, nieuwe bronnen. En zo komen er nog meer dingen, want we gaan het groots vieren, ons jubileum. Dat zien we in de Bijbel altijd. God moedigt ons aan om te vieren. Om samen Hem te vieren, zijn goedheid, zijn trouw. En met verwachting vooruit te kijken. En dat doen we een hele week. Jullie zien het achter me. Van zondag tot en met zondag. En we beginnen de eerste zondag met een feestelijke openingsdienst. En we gaan daar bijzondere dingen onthullen. Een soort van gedenkstenen oprichten, dat wordt heel bijzonder. En dan maandag willen we ook in het bijzonder vieren. Dit vieren met bevriende gemeentes, bedieningen. Mensen die bijgedragen hebben aan deze gemeente. Mensen die ook nog dingen voor ons hebben voor de toekomst. Woensdag willen we echt alle ruimte geven aan de nieuwe generatie. We hebben een paar weken terug over gesproken. Maar we geloven dat God een nieuwe generatie opwekt. Om in die periode weer een stuk van die beloftes verder te brengen en in vervulling te laten gaan. Vrijdag, dan willen we echt de generatie op wiens schouders we staan helemaal in het zonnetje zetten. Mensen die zoveel hebben geofferd en bijgedragen om ons te brengen waar we nu zijn. En met ons meegaan als Calebs in gebed, als geestelijke ouders. Zaterdag hebben we een geweldig feest voor de hele gemeente. Een meet and eat. Met lekkers. Met muziek. Met van alles. Het wordt echt heel, heel bijzonder. En we nodigen ook de wijk uit. Dus kom vooral. En laten we met z'n allen dat vieren. En zondag sluiten we het af met een geweldige slotdienst. En ons apostolisch team heeft daar ook een rol in. En er is Kids Church XXL. En er is lunch na de dienst. Dus het wordt een geweldig feest. En vier het echt met ons mee. Ik zie Bouke al glunderen. Al dat eten, al dat, daar geniet hij van. Heerlijk. Zet het alvast in je agenda. En vier het met ons mee. Amen. Wauw, we hebben heel wat al geofferd vanmorgen. En in de voorbeden voor de dienst. Ron die haalde aan wie lof offert, die eert mij. Het waren letters die hier in het verleden ophingen. We hebben net tot God van trouw gezongen. Heer, ik roep tot u opnieuw en opnieuw. En ik werd er ook zo bij bepaald. Er zijn mensen die op dat moment hebben ervaren. Maar Heer, ik heb al zo vaak het naar u uitgeroepen. Waar bent u? Hoort u mij wel? En toch heb jij gezongen. God van trouw, u verandert nooit. Toch hebben we gezongen. U bent mijn bevrijder. U bent mijn geneesheer.
Ook al zie je het niet, ook al ervaar je het niet. Maar weet, en daar wil ik je mee bemoedigen. Dit zijn lofoffers waarmee je hem eert. En je geeft hem het kostbaarste geschenk dat je hem kunt geven. Je hartsvertrouwen. En hij hoort je. En hij ziet je. En hij zal je antwoorden. Want hij zegt in zijn woord, wie naar mij roept in benauwdheid, die zal ik redden. Hou vast aan die belofte, ik wil je ermee bemoedigen. En in de tussentijd, eer hem met het kostbaarste wat je bezit, je hartsverlangen. Amen. Amen. We mogen hem ook eren met een ander offer, een financieel offer. En ik wil een tekst met jullie lezen. Kan die even op de beamer, Leen? Geliefde broeders, vergis u niet. Elke goede gave en elk gemaakt, volmaakt geschenk komt van boven, van de Vader van de hemellichten. Bij hem is nooit enige verandering of verduistering waar te nemen. Hij wilde ons door de verkondiging van de waarheid tot leven roepen, zodat wij als het ware de eerste opbrengst van zijn schepping zijn. Wij zijn de eerste opbrengst van Gods schepping. Jezus heeft het vaak over zijn Vader als een zaaier. En hij zaait het zaad van zijn woord. En wanneer dat nieuw leven in ons voortbrengt, wanneer dat tot vrucht komt, dan zegt God dat is als het ware de beste opbrengst van mijn schepping. We mogen de kroon zijn op Gods schepping. De eerstelingen. En het volk van Israël, dat bracht bij de oogst altijd de eerste schoof, het beste deel van de opbrengst. Dat brachten ze naar de tempel als een dankoffer van God. Waarom? Omdat ze daarmee erkenden, God heeft ons dit land gegeven. God heeft voor regen gezorgd. God heeft gezorgd voor vruchtbare grond. God heeft gezorgd voor een goede oogst. En daarom is ook het beste deel voor hem. Net zoals dat wij het beste deel voor hem zijn. En dat principe, dat is zo kostbaar, dat we God mogen eren met het beste wat we hebben. En weet je, misschien denk je dat je iedere maand salaris ontvangt van je werkgever. Maar je werkgever is slechts een middel van God om voorziening naar jou te brengen. Want hij is onze voorziener. Het komt van hem. Alle goede gaven, ieder volmaakt geschenk, komt van God. Of het een dokter is die je geneest, of het je werkgever is die in je noden voorziet, uiteindelijk komt het van God. Het zijn slechts instrumenten om zijn goede gaven bij jullie te brengen. En dan mogen we hem eren door ook het beste wat wij hebben, het beste van wat we krijgen, ook in onze inkomsten, aan hem te geven. En dat is een principe, dat is kostbaar. En als ons salaris wordt gestort, gelijk, het is gewoon een automatische afschrijving, gaat 10% gelijk weg. En daarna kijken we wel wat er overblijft voor andere dingen. Want dat het beste is voor hem. Want dat salaris komt niet van mijn werkgever, komt niet van mijn harde werken. Maar het komt van hem, mijn voorziener. En dat is een geweldig principe van zegen. En daar wil ik jullie mee bemoedigen. Vertrouw God, ook voor je financiën. En wees gezegend als je geeft op dit moment. In Jezus' naam. De collecte wordt opgehaald. Kan ook via de QR. Neem even de tijd voor.
Mooi om zo de zaal even in te kijken. Te kijken naar de eerstelingen, het beste deel van de oogst. Gods kostbaarste bezit, het goud in zijn koninkrijk. Het zijn jullie, het zijn wij. Heerlijk is dat. Ik heb nog een paar mededelingen en om aan te sluiten bij dat goud. Volgend weekend hebben we een heel bijzonder weekend. Dan zijn Steve en Rita Fidel, een profeten-echtpaar, zijn in ons midden. En wat nou zo krachtig is aan hun bediening, is dat ze het goud dat God in mensen heeft gelegd op een schitterende manier naar boven weten te halen. Zo accuraat in hoe God kijkt naar mensen. Wat God voor plannen heeft met mensen. Wat voor bedieningen, wat voor zegeningen die wil uitdelen. Er zijn al zo vaak belangrijke beslissingen in mijn leven geweest. Waar zij een doorslaggevende rol met hun woorden in hebben gespeeld. En dat is zo'n rijke zegen. Dat God echt iets van zijn hart, hoe hij over je denkt, hoe hij naar je kijkt, openbaart. En als ze die woorden spreken, het is niet alleen dat je een soort van informatie krijgt of dat je bevestiging krijgt, maar het doet iets met je. Het ontroert je, omdat je weet, je ervaart dat God persoonlijk tot je spreekt. En dat is zo'n kostbare, ja, vreugde, een diepe vreugde, een onuitsprekelijke vreugde. En dat gun ik jullie allemaal. En daarom hebben we vrijdagavond een speciale profetische dienst voor heel de gemeente, waar ze wat zullen, ja, toerusten en ook gewoon heel veel tijd nemen om, ja, jullie te bedienen met hun, met de profetische gaven die ze van God hebben gekregen. Zaterdag zijn ze er ook in de ochtend, maar die ochtend die hebben we speciaal ingeruimd voor de jonge generatie. Er stond eerst een leidersochtend, maar we hebben gezegd, joh, wij zijn al zo gezegend met mooie woorden en profetieën. Zo belangrijk, we hebben het een paar weken terug ook benoemd. Zo belangrijk dat er een jonge generatie is die opstaat. En dat doen ze ook. En willen hen gewoon zegenen met woorden om hun te bevestigen en richting te geven in het plan en de bediening en de roeping die God met hun leven heeft. Ben je tussen de 30 en 16? En als je dan zegt, joh, ik ben 31 en ik vind het wel heel jammer. He, het zijn geen wetten, he, maar het is een richting, zeg maar, die we even geven. Maar zit je een beetje in die categorie en een beetje daaromheen, kom dan zaterdagochtend, inloop 9:30. En we starten om 10:00 tot 1:00 ongeveer. Nou, we hadden ook al een avond groeien in profetie, donderdag staan. Maar die hebben we laten vervallen vanwege dit weekend. Dus mocht je die in je agenda nog hebben staan, die komt te vervallen. En dan wil ik jullie ook nog attenderen op, in het bijzonder, de Alpha-cursus die weer gaat starten. Ik denk dat het een van de meest gezegende manieren is om, ja, het evangelie te delen met mensen die nog niet bekend zijn met het christelijk geloof. Maar het is ook altijd een geweldige bemoediging voor mensen die nog nieuw zijn of die misschien even een opfrisser willen hebben. Dus ben je nieuw in het geloof? Ben je misschien alleen maar geïnteresseerd in het geloof? Of wil je gewoon even lekker opgefrist worden in het fundament? Geef je dan op voor de Alpha-cursus. Na de dienst staan de leiders van de Alpha-cursus. Die staan achterin de foyer met een tafeltje. Je kunt hen even spreken, wat meer informatie vragen en ook jezelf opgeven. Ben je niet in de dienst, stuur dan even een mailtje naar info@komenzie. God is goed. Amen. Dick Pieterman. Geef nog één keer een hartelijk applaus voor Dick. De link tussen Dick en Komenzie die gaat al ver terug. Zelfs in Frankrijk al, hè, is dat ontstaan. En Dick is een... ja, iemand met een echt een bijzondere gave. Het is echt een leraar. En het mooie ervan is dat hij iedere dag, ja, gewoon, of altijd als ik, nou, iedere dag, dat neem ik aan, maar altijd als ik je ontmoet of spreek, dan ben je weer verwonderd. Dan ben je weer, ja, je raakt er, je bent er zo vol van de goedheid en van de genade van God. En het is een levenswandel, ja, waarin je zelf ook nog steeds op reis bent en iedere keer weer nieuwe dingen ontdekt. En
Ja, hij heeft gewoon de gave om dat op een hele mooie manier, om dat ook uit te delen aan anderen en anderen daarmee te zegenen en te bemoedigen. En amen. Zo zegenen we je, dat je weer een zegen zult zijn. Dankjewel. Voor ons en ook voor jezelf vanochtend. Super, dankjewel. Amen. Ja, het is een voorrecht om hier weer te mogen spreken. En eigenlijk mag ik nou zaaien in een gemeente die ook veel in mijn leven heeft gezaaid. Ja, ik zat te denken, 60 jaar kom en zie al. Jan en Marta Del wel, Cornelis en zo. We hebben eigenlijk een hele lange geschiedenis met elkaar. Ik ben misschien niet hier altijd geweest, maar ik heb 25 jaar in Frankrijk gewoond. Dus een opvangwerk gehad daar. Jan en Del was hij ons vaak komen helpen ook. Maar we hadden 25 jaar geen televisie. En eigenlijk ben ik de eerste 20 jaar van mijn bekering nooit eigenlijk in een conferentie of wat dan ook geweest. Maar kom en zie, die had van die grote videobanden. Een van de eerste in Nederland. Dus wij kregen Derek Prins en de Hunters kregen. Dus we hadden toch niks anders te doen. Dus we keken maar naar kom en zie. Maar het heeft ook veel in mijn leven gezaaid. En dat is dan ook weer een voorrecht dat ik hier weer in mag zaaien en zo. Ik ben natuurlijk zelf ook helemaal ontwikkeling. Mijn vorming is in Frankrijk geweest, 25 jaar, ook geestelijk. Maar ook kom en zie is uit Frankrijk ontstaan. Cornelis is natuurlijk nog heel erg francofiel. Maar ik herinner me ook nog de boerderij, hè, Cornelis. Al die conferenties daar. Ik was altijd lol met hem. Ik wil altijd lachen met Cornelis. Maar dus daarom heb je wat met elkaar. Hè. Voel het ook als thuiskomen. En ik denk dat het al 40 jaar is, hè, van de Hunters en Derek Prins en zo, ja. Dus kan je nagaan hoe lang geleden al, hè? 60 jaar, ik hoor het nou net. Nou, van harte gefeliciteerd. Maar er zijn inderdaad bronnen, hè? Maar het punt is heel vaak dat die bronnen verstopt kunnen raken. Er waren echt bronnen. Het is een wonder hoe dit zich ontwikkeld heeft. Maar de duivel doet er alles aan om de bronnen dicht te stoppen in je leven. Dus vandaag heb ik een stukje onderwijzing. Het gaat over leren onderscheiden zonder veroordeling. En een van de grootste stenen die in je leven kunnen zitten is die zure, kritische, veroordelende geest. Naar jezelf en naar anderen toe. En God wil je daarvan verlossen. God wil je daarvan vrijmaken. Want als er iets je geluk rooft in je leven, is het wel dat je constant bezig bent. Doe ik het wel goed? Doe ik het niet goed? Is Cornelis wel goed? Is Koen wel goed? Die geest. Dat haalt je blijdschap weg. En hoe ontstaat nou zo'n preek? Nou, de laatste half jaar loop ik tegen allerlei dingen aan. Het eerste zie ik dat er gewoon heel veel rare misleiding is op internet. Maar ook vrienden van mij, helaas zie ik dat ze helemaal ontsporen kunnen. Houden we nog een beetje van dit woord? En dat is waar wat Koen zei. Ik heb geen dag voorbij dat ik denk van mijn Heer, wat ben ik dankbaar. Alleen al voor die tekst zou ik een Bijbel kopen. Soms heb je een tekst en denk ik, dit is zo ontzettend kostbaar. Eén woord. En uw knecht zal genezen. Houden we nog een beetje van dat woord. Want ik loop er tegenaan dat de meest gekke leringen rondgaan op internet. En mensen lezen, horen veel meer naar allerlei filmpjes dan naar het woord. En echt, je leven loopt vast. Een vriend van mijn voorganger, waar ik veel heb gesproken, ik zag het een beetje gebeuren. Op een gegeven moment komt de bitterheid, boosheid in zijn leven. En nu ineens is hij tot ontdekking gekomen dat de drie-eenheid niet bestaat. En dat Jezus niet de Zoon van God is. En denk van, o Heer, bewaar ons. En dan zie je helemaal dingen ontsporen, omdat die bittere pil is nooit, ben je nooit van bevrijd geweest. En weet je, dat mooie beeld ook van je mag komen zoals je bent, ook met dat warme water en zo. Het geeft niet, weet je. Jezus veroordeelt niet. Maar als er bitterheid en boosheid is, mijn God, ruim het op. Ruim het op. Want je kan helemaal ontsporen. En dan zie je gewoon dat hij ook dat ook nog een keer gaat promoten. Een paar weken geleden ontmoette ik was bij gezellig in de, hoe heet het, in de pizzeria met mijn vrouw. Dat moet je ook eens doen, hè? Dat is heel goed om te doen. Maar goed, toen ontmoette ik een broeder van vroeger, die ik van heel jongs af aan ken. Hij is worshipleider geweest. We raakten in de praat, ook door bitterheid. Hij zegt, ik geloof niet meer in God en niet meer in Jezus. Als ik dood ben, ben ik dood. Hij is worshipleider geweest.
Dat doet mij pijn. Dat doet pijn. Alle christenen zijn huichelaars. Maar ook al zou dat zijn, hè, is Jezus een huichelaar? Is hij niet goed? Het is goed om relatie met elkaar te hebben. Maar het belangrijkste is Jezus in je hart. We zongen over dankzegging. Hè? Ik zei pas ook tegen de Heer, ik kan u danken. Weet je, dankzegging is niet voldoende. Als ik terugkijk over mijn leven, kan ik echt zeggen wat in Openbaring staat. U komt de dankzegging toe. Dat is niet de miljoenmaal dank, maar het is eeuwige dankzegging en lofprijs. Want hij is echt heel erg goed. Nou, dat is één ding, die gekke dingen. Mijn vrouw had op een gegeven moment had gehoord van een soort vaderhartschool of zo. Die moedigde een vriendin aan om te gaan. Nee, kijk eens op de site, wat is dat nou eigenlijk? Ik kende die man niet helemaal. Er bleek dan helemaal in de New Age-sfeer te zitten. Ja, hij zei, nee, Christus is niet de Christus, maar hij liet zien dat we allemaal de Christus zijn. Ik heb vroeger in New Age gezeten. En zeggen ze ook, ja, de Christusvonk. Je hoeft het alleen maar te ontwikkelen, dat kruisen en zo en dat offer. Maar hoeven alleen de Christusvonk te ontwikkelen. Levensgevaarlijk. Want wij zijn alleen maar, alleen door het kruis kan hij woning in mij maken. Ik hoef niet de Christusvonk te ontwikkelen. Word je doodmoe van, man, om dat te proberen. Maar ik kan wel tegen Jezus zeggen, Heer, ik heb het niet, maar u wel. Christus woont in mij. Maar het is zijn kracht en zijn geest. Alsjeblieft, kom op, man. Was aan het spreken over Colossense. Nou, op een gegeven moment komt er een zuster naar me toe, naar de dienst. En dan gaat het over dat door Jezus alles is gemaakt. Hè? Alles, we zijn uit hem en door hem en tot hem. Hij is de schepping. Door hem, God heeft alles door hem gemaakt. Hij is de schepper ook. En die zuster komt naar me toe, heel een beetje agressief. Zegt, broeder, ik vind het een prachtige preek, maar ik ben het helemaal niet met u eens. Want God de Vader, Jezus is de eersteling. God de Vader heeft Jezus gemaakt, dus hij kan niet schepper zijn. Nou, ze wilde heel hard gaan discussiëren, keihard erin. Ik zeg, nou lieve zuster, God zegen je, maar ik ben zo blij dat hij mij gemaakt heeft. Weet je wat ik heel vaak bid, echt waar. Ik bad het er net ook nog, Heer, geef mij de eenvoud van Christus. We zijn zo super eigenwijs en intelligent geworden in ons verstand. En je bereikt het hart niet meer. Mijn leven lang werk ik in verslavingszorg en criminelen. Nog steeds bij de hoop trouwens. Maar weet je, alleen de eenvoud raakt harten. Al de dingen wanneer die terugkomt. Wanneer al die discussies die we als christenen hebben, er helemaal niet goed van. Want je bereikt de wereld niet meer, God. Echt niet. Nou, dat is één kant. Ook christelijke yoga is helemaal één. Jongens, laten we eens allemaal een yoga-standje gaan doen. Ja, maar hebben we dat nou nodig? We zingen in de kerk, Heer, u bent meer dan genoeg. Mijn God, wat zingen we? Waarvoor hebben we christelijke yoga nodig? Is de vrede door zijn bloed niet voldoende? He, christenen die op het ogenblik van die hindoeïstische klankschalen gebruiken, om dan in hogere sferen te komen. Man wordt wakker. Zet een mooie worship aan, hè, en aanbid God, weet je wel. Echt. Wat dacht je van christelijke wierook? Nou ben ik helemaal niet. Doe een wierookje. Maar wierook brengt niet iets van de Heilige Geest. Laat jouw wierook lofprijs zijn en gebed. Ik was op de Voorthuis, daar ben ik dan campingpasser 2 weken. En dan spreek je met veel christenen en denk van, oh, wat geloven ze nou? Ik bedoel, christenen geloven vaak veel meer allemaal rubbish en rommel dan het woord van God. Breek dan mee, man. Ik hoorde van christenen ook, ja, die zaten zo in de complottheorieën, die begonnen te discussiëren dat de aarde toch echt plat was. Het was een illusie waarin we leven. Jongens, hou nou eens op. Zelfs de Bijbel zegt, spreekt over het rond der aarde. Ja, toch? Nou, dat is het eerste. Hè. Tweede is dit. Dat ik vele malen video's langs zie komen die ze mij stuurden. Iemand had hetzelfde gebedsapp van onze gemeente gezet. Waarschuwingen. Hè, keiharde waarschuwingen tegen alles wat charismatisch is. Hè. Battle, Hillsongs. En dan komen ze. Hè. En vooral tegen dat zogenaamde New Apostolic Reformation. Nou, ik keek eens op de lijst. Dan kan je op internet zien wie er allemaal opstaan. Die mensen weten het geen eens. Maar het wordt dus allemaal aangevallen. Weet je wie er allemaal opstaan? David de Vos.
Jan Paul, Hans Maat, zelfs Dick van Steen is, die weet het geen eens. Maar goed, nee, die weet het geen eens. Echt waar, al een gevraagd. Maar Dick van Steen is, weet het geen eens. Herman Boon, Martin Kornstra. En de ergste natuurlijk, Cornelis. Dat was echt de ergste. Ik hou van je, Cornelis. Maar waar komt dat nou vandaan? Wat afschuwelijk. Hebben ze wel eens met die gasten gepraat? Bill Johnson is natuurlijk helemaal de antichrist. En weet je wat daar wordt gezegd? Nou, letterlijk, hè. Ze prediken een andere Jezus, een andere geest, een andere evangelie. Het is satanisch en het is een new age culte. En als je de liederen zingt van Bethlehem Hill, soms kom je onder de verkeerde geest. Zulke soort dingen. Waar komt dat nou vandaan? Is dat eerlijk? Nou, daar gaan we eens naar kijken. Leren onderscheiden zonder veroordeling. Dus de één is dit. We moeten onderscheiden, hè? Maar kunnen we onderscheiden zonder veroordeling? En waarom kunnen we dat niet? Nou, dat heeft te maken met dat God in de hof al heeft gezegd, je moet niet eten van die boom van kennis van goed en kwaad. En weet je, die boom is niet van 6000 jaar geleden. Die boom reist met jou mee. Dat is een eeuwig principe. God zegt ook vandaag, je moet niet eten van die boom van kennis van goed en kwaad. En we doen het. Het kruis ook, 2000 jaar geleden. Het is nog steeds krachtig. Kracht Gods nog steeds. Het zijn eeuwige principes, hè. Dus we hebben het hier over zomaar iets van de schepping. Ja, maar ik weet niet of het 6000 jaar of dat waar is. Het is een heel geestelijk principe. God zegt tegen ook zijn kinderen, tegen ons, je mag niet eten van die boom van kennis van goed en kwaad. Want waar staat hij voor? Voor het zelfleven. Ik weet het beter dan de ander. Mijn wil, mijn weg. Het zelfleven. We zijn niet gemaakt voor het zelfleven. Een zelfbewustzijn. We zijn gemaakt van een godsbewustzijn. Dat wil God herstellen. Dat je weer weet dat je uit hem, door hem en tot hem bent. Dat je wonderbaarlijk bent gemaakt in de moederschoot. Dat er een doel is in je leven, een bestemming in je leven is. Dat is hoe God is. En zonder God moet, als wij het gaan bepalen wat goed en kwaad is, nou, daar komen alle problemen uit voort. Ik heb 18 jaar op de Bijbelschool kerkgeschiedenis gegeven. Ik wil je één ding zeggen. Dat de grootste gif in de kerkgeschiedenis is gif van deze boom. Want wij spreken heel vaak over de zondeval van de zonde. Nou, daar wordt veel over gesproken in de kerk. Hè? En dat zie je in de brieven van Paulus ook. Bewust leven in zonde kan enorm de gemeente beïnvloeden. Hè? Kan de kerk kapot maken. Niet zonde die je beleidt, maar zonde waar je aan vasthoudt. Misleiding en veroordeling. He, dat gif van die boom. Weet je, en dat zie je in de kerkgeschiedenis ook. He. Constant zie je door dat gif, he, dat als jij een mening hebt, zelfs je theologische mening, en die mag je hebben, he, begrijp het even. He. Je mag en je moet een mening hebben. Maar als je jouw mening tegenover een ander zet, zelfs met bijbelteksten, waardoor ze dus een hele beweging, en zelfs geliefde broeders in Nederland helemaal afbranden, he, dit is schandalig. Dit is gif. En die eigen wijsneuzerij van ons. He, wij gaan gewoon, wat goed en kwaad is, mag je niet zelf bepalen. De maatstaf voor goed en kwaad ligt nooit in de mens. En dat is het gif van deze boom. En God wil ons ontgiften daarvan. Dat wij gaan bepalen wat goed en kwaad is. Zelfs jouw kerksysteem tegenover een ander. Jouw theologie tegenover een ander. Jouw cultuur tegenover een ander. Waarom moeten we nou alle Afrikaantjes in een driedelig kostuum met stropdas laten lopen, hè, in de kerk met 40 graden boven nul? Dat is gewoon cultuur die wij op een ander leggen en we maken het christelijk. Een orgel is heilig en een gitaar is van de duivel, toch? Vroeger was dat zo, hè, Cornelis? Drum helemaal in de kerk. Maar wie bepaalt dat nou, wij? Of bepaalt God het? Kijk, we maken onze eigen maatstaven. Ik las een paar weken geleden, Deuteronomium 10 vers 17, en dat raakte me. En dat is Mozes die spreekt over de Heere God. En dan zegt Mozes dit. Want de Heere, uw God, is de God der goden. Hij is de Heere der Heeren. Hij is de grote, sterke en ontzagwekkende God die geen partijdigheid kent, las ik.
Waar komen al onze partijen uit voort? Alle scheuringen. Zou het zo zijn dat we iets niet door hebben gehad in de zondeval? He, dat we wel heel bezig zijn geweest met de zonde. Bezig zijn geweest met ongehoorzaamheid, met de schaamte, de schuld en de angst. Die ook is gekomen door de zondeval. En gelukkig is de Heer Jezus daarvoor gestorven. Maar ik heb op een gegeven moment in mijn leven ontdekt dat er een diepe gif is. Dat je af moet rekenen met dat diepe gif. Dat je altijd maar zelf zo snel je oordeel hebt klaarstaan. Dat jij gaat bepalen naar jouw eigen gevoel, jouw eigen cultuur, jouw eigen theologie, jouw idee van kerk zijn. En dan ga je een ander, ga je ik ben goed, dus jij bent kwaad. En God zegt, dat mag je nooit doen. En daar komen al die rotsvideo's vandaan. Weet je waar het uit voortkomt? Mensen hebben angst voor misleiding. En angst voor misleiding is de grootste misleiding. Angst voor misleiding is de grootste misleiding. Waarom? Mensen zijn bang misleid te worden en wat ze gaan doen is, ze gaan overal in allerlei groepen kijken waar misleiding is. Maar daardoor word je misleid. Want je bestrijdt misleiding nooit met misleiding. Maar wel met Gods woord. Wel met Gods waarheid. Dus als je bang bent voor misleiding en je denkt, zit ik nou in een sect of wat dan ook, alsjeblieft. Ga niet tientallen video's kijken over complottheorieën. Ja. Jezus zegt, als je in mijn woord blijft, in je hart, zal je de waarheid verstaan. En de waarheid, ja. Dus niet allemaal kijken, is allemaal wel goed, precies goed wat Koen doet en precies goed wat hij doet en precies goed wat David de Vos doet. Yo, kom op man, niemand is volmaakt, we zijn allemaal mens. Niemand is volmaakt in zijn spreken. Maar we moeten Gods waarheid in ons hart ontvangen, weet je wel. En voor God, hè, wat is nou goed en kwaad voor God? Nou, voor God is het heel eenvoudig. Alles wat niet in overeenstemming is met zijn liefde en genade en zijn heilig karakter is kwaad. Heel simpel. Dus als je wil weten wat goed en kwaad is, kijk naar Jezus. Hij is Gods maatstaf. In Ezechiël 40 vers 3... zie je op een gegeven moment een man met een hoofdletter in de openbaar, in de Statenvertaling. Een man die gaat heel de tempel opmeten. Hij heeft een maatstaf in zijn handen. En er is maar één iemand die gezag heeft in dit leven om de maatstaf te hanteren. Dat is de Heer Jezus zelf. Daarvoor mag je het nooit in jezelf zoeken. God zegt, zoek dat nooit in jezelf. Wat goed en kwaad is. Maar kijk naar mijn zoon. Hij is de maatstaf voor goed en kwaad. En goed nieuws. Jezus heeft nooit gegeten van de boom van kennis van goed en kwaad. Ben je daar niet blij mee? Ik heb gemerkt, hè, ook in mijn werk met allemaal mensen die natuurlijk alles verkeerd hebben gedaan, dat een van de allerbelangrijkste dingen is dat je vrijkomt van veroordeling om het hart te raken. Echt waar. Dat moet je helemaal naar je neerleggen. Maar we zitten zo snel in veroordeling. En ik heb zelf echt zo vaak er tegen aangelopen dat ik zeg, ik heb mijn ogen uit mijn hoofd geschaamd. Hoe snel ik iemand kan beoordelen. En dan praat je met iemand en denk van, oh mijn God, ik heb het weer helemaal mis gehad. En dat ik heb letterlijk honderden malen gebeden, Heer, ontgift mij van dat gif. Want anders kan ik de mens niet bereiken. Zelfs moslims. In het inloophuis ook, ik kan met moslims soms gewoon bidden. Want als ze proeven dat er geen veroordeling is, pas komt een moslim, kan naar me toe, een Marokkaan, en zegt, ik voel me zo schuldig over alles wat ik heb gedaan. Ik zeg, ja, er is iemand voor jou gestorven. Ja, maar goed, Jezus kan ik nog niet direct geloven, maar wil je wel voor me bidden? Dat ik vergeving ontvang? Nou, dan bid ik in de naam van de Heere God, toch? Ja, maar het gaat om dat je het hart gaat bereiken. En als je al gelijk komt, ook dat is een terrorist, of je gaat gelijk zeggen, Allah is de duivel, ja, dan mis je het. En God moet je daarvan vrijmaken, want Jezus kijkt nooit naar een mens door een bril van goed en kwaad. Nooit, helemaal nooit. Kijk maar in de evangelie, kan je tientallen voorbeelden geven, nooit. Hij heeft wel onderscheiding, dat is wat anders. Maar als hij een overspelige ziet, ziet hij een prinses. Want hij is niet bezig met goed en kwaad. Weet je waar hij mee bezig is? Om een kiertje in je hart te zoeken. Hij is helemaal niet bezig wat je allemaal fout hebt gedaan of allemaal goed hebt gedaan.
Hij zoekt een keertje. Wat heeft het nou voor zin voor Jezus om alleen aan te wijzen dat we niet goed hebben gedaan of goed hebben gedaan? Van het goede word je hoogmoedig, het kwade word je gefrustreerd. Word je schuldig. Maar Jezus weet dat hij de heiland der wereld is, dat hij de redder is. Dus het enige wat Jezus zoekt, een keertje in je hart. Ik spreek in heel veel kerken. Ik heb nu het voorrecht ook voor een jeugdbeweging op Goeree Overkee. Pas sprak ik voor meer dan 100 jonge lui uit alle kerken die echt in fire zijn. God heeft ze echt aangeraakt, zo bijzonder. En weet je, er is zo'n honger. En dan zie je de Heilige Geest. Oh, God vindt het heerlijk om uit te delen. Ik kom in veel kerken, weet je. En ik merk gewoon dat God reageert op honger. Die reageert op een keertje in je hart. En al voel je ellendig, al voel je schuldig, al ben je de grootste zondaar. Jezus zoekt dit ene, dat jij zegt, Jezus, ik heb u nodig. Dat zoekt hij. En dan wil hij binnenkomen met zijn glorie en zijn heerlijkheid. Gods genade en goedheid stroomt naar de mens die erkent dat hij fout is. En hem nodig heeft. Zo eenvoudig is het. Maar vaak denken we dat we onszelf een beetje op moeten kalafateren om bij God te komen. Nou, doe het nou maar net niet. Spring maar gewoon lekker in dat warme zwembad. Met al je handicaps en rommel. Het is voldoende. Hij is voldoende. Nou, Jezus zegt in Johannes 8, vers 15, om even naar Jezus te luisteren ook. En hoe we dan wel met die dingen om moeten gaan. Hoe moeten we nou onderscheiden zonder veroordeling? Want we moeten wel onderscheiden. We zijn daar verantwoordelijk voor. Nou, Jezus zegt het dus ook al zo. Johannes 8, vers 15. Jullie oordelen met menselijke maatstaven. Ik oordeel niemand. Hè? Heb je het gehoord? Ik oordeel niemand. Johannes 5, vers 22. De Vader oordeelt niemand. Ah, jongens, kerk. Hoe is het in jouw hart? Ook naar jezelf veroordeling toe. Waarom veroordeel je jezelf als Jezus het niet doet? Waarom veroordeel je een ander als de Heer het niet doet? De Vader oordeelt niemand. Hij heeft het hele oordeel aan zijn Zoon gegeven. Hij geeft de macht om te oordelen. En wat doet Jezus met dat oordeel? Hij draagt het voor jou en mij. Dat als je in mij gelooft, wordt er over jou geen oordeel uitgesproken. En hoe vaak spreken we een oordeel over elkaar uit? Die videootjes. Wat een veroordeling. Vreselijk. De Vader doet het niet. Jezus doet het niet. Er wordt over ons geen oordeel uitgesproken. En wij gaan ons de macht toe-eigenen om over elkaar een oordeel te hebben. Zelfs over jezelf. Heer, vergeef ons. Dat is het gif, man. Dat is het gif wat in ieders hart zit. Wat we mee hebben gekregen met de zondeval. En er is een serum, bloed van Jezus. Om je vrij van daar te maken. 2 Korinthe 10 vers 12. En 13, even uit de NBV. Hele leuke. Ze tonen hoe dom ze zijn door zichzelf als maatstaf en norm te nemen. Hey jongens. Door jezelf als maatstaf en norm te nemen. Ook jouw religieuze overtuiging, jouw theologietjes. Jezelf als maatstaf en norm te nemen. Hoe dom, zegt Paulus. Hoe dom. Wij daarentegen willen niet buitensporig hoog van onszelf opgeven. We blijven binnen de grenzen, de maatstaf die God ons heeft gesteld. Wie stelt die maatstaf? God. Ja. En dat is wat we moeten leren. God wil dat. Jesaja 11 vers 3 staat er dit van de Heer Jezus. Hij zal niet richten naar wat zijn ogen zien, nog recht spreken naar wat zijn oren horen. Heb je het al gehoord, die documentaire over Hillsongs? Heb je dat gehoord van die voorganger? Oh, die ziet er niet uit, zeg. Een voorganger met een spijkerbroek. Tennisschoentje, dat kan niet, Koen. Dit kan gewoon niet. Toch? Zie jezelf een beetje, ga nou niet vijf wijzen naar de buren. Laat de Gods geest je hart doorgronden. Want er is genezing in de kracht van zijn bloed. We hebben diepe ontgifting nodig. We hebben nodig dat die steen uit ontkomt. Die uitzonderlijke harde kritiek. Die zomaar in gemeentes kan zijn naar elkaar toe. En ook in de kerkgeschiedenis, joh, constant kwam dat terug. Oordeel niet, opdat er niet over je geoordeeld wordt. Met de maat waar je meet, zal jou gemeten worden. Paulus zegt, wie ben jij nou dat je oordeelt
over een broeder of zuster. Wie ben jij nou dat je neerziet op een broeder en zuster? Ik hou van die woorden. Want ik denk, dat schudt mij wakker. Hoe snel kan je niet oordeel vellen wat je ogen zien en oren horen? Heb je dat gehoord van die broeder? En dan gaan we. Maar wij hebben verantwoordelijkheid, hè? Verantwoordelijkheid heb je voor onderscheiding. Dat is heel belangrijk. Want wat je zaait, oogst je. Wat je eet, dat word je. Dus als je je allemaal vult met bagger, en ik heb zoveel christenen helemaal zien ontsporen door allerlei complottheorieën behalve de Bijbel. En dan ontsporen ze helemaal. En dan krijg je een extreme veroordeling naar alles wat niet in hun lijn is. Hè, maar God wil ons daarvan vrijmaken, weet je wel. Maar we hebben wel die onderscheiding nodig. Want ik moet binnen in mijn huis, moet ik zorgen wat ik binnenneem. Waar ik naar kijk, waar ik naar luister, wat mijn leraren zijn. Wat ik geloof in Gods woord, dat is jouw keuze. Oudsten moeten dat, een voorganger moet dat. Ouders in de gezin moet dat, op school moet dat. Je hebt verantwoordelijkheid om in die zin een mening te hebben, onderscheiding te hebben. Maar God wil dat we leren onderscheiden zonder veroordeling. En dat is wat we mogen leren. Want de Bijbel zegt ook, vertrouw niet iedere geest. Er zijn vele valse leraren, valse profeten. Maar God wil, Hebreeën 5 vers 14, dat we onderscheid kunnen maken tussen goed en kwaad. Hebreeën 5 vers 14. Onderscheid is wat anders dan kritische veroordeling. Onderscheid is dat je niet je ogen sluit. Als iemand tegen me zegt, Jezus is geen God, zeg ik, heerlijk, Heer, ik heb uw woord. Ik zie tientallen keren dat hij de Zoon van God is. Dat hij door God, Heer en Christus is gemaakt. En ik wil gewoon simpel blijven. Ik wil gewoon maar daarvoor buigen. En ik merk dat dat mij het meest gelukkig maakt. En dat je niet meer gaat redeneren hoe het precies zit. Oh, leg me nou de drie eenheid eens uit. Ja, de geheimenis. Wel een beetje inzicht, maar verder is de geheimenis. 2 Korinthe 11 vers 4. Die heb ik ook nog opgegeven. Omdat dat is wat die video's doen. Hè? Heel battle, heel songs en heel die rij kostbare mannen van God, die worden helemaal neergezet. Ze spreken een andere Jezus, een andere geest, een andere evangelie. Nou, die tekst mogen we lezen. Want die video's op YouTube zie je ook dat ze gewoon bijbelteksten aanhalen. Onder andere deze. Want indien de eerste de beste een andere Jezus predikt die we niet hebben gepredikt, of u een andere geest ontvangt die u niet hebt ontvangen, of een andere evangelie dat u niet hebt aangenomen, dan verdraag je dat zeer wel. Dus drie, een andere Jezus. Ja, dan mogen we over nadenken. Passen we Jezus aan in onze cultuur of buig ik om me aan te passen aan Jezus? Dat is een eerlijke vraag, hè? Wil ik alleen de krent uit de pap? Allemaal leuke dingen en teksten die me bevallen in mijn vlees. Maar Jezus zegt ook wel eens moeilijke dingen, hè? Tempelreiniging en zo. Dat je jezelf moet verloochenen. Buig je? Of zet je het naast je neer? Het gaat om, wil ik buigen voor Jezus? Hè? Zoveel honderden teksten uit het Oude Testament en in de evangelie worden aangehaald opdat vervuld zou worden wat geschreven staat. Jezus is de vervulling van de schriften. Dus het is heel belangrijk dat we buigen voor de Heer Jezus zoals in dit woord wordt geopenbaard. Dat is heel belangrijk. Een ander is een andere geest. Als de Heilige Geest werkt, er is één passie van de Heilige Geest, zoals Jezus groot maken en Jezus verheerlijken. Dus als de Heilige Geest krachtig werkt, zal je altijd merken dat Jezus wordt verheerlijk. En het moment dat mensen te veel naar voren worden geschoven op bedieningen, moet je toch even stil zijn. Dus toets die dingen op de Geest van Christus. Is de vrucht van de Heilige Geest zichtbaar in een leven? Is het liefdevol? Is het zachtmoedig of is het veroordelend? Dus die dingen wil God dat wij onderscheiden. Niet om een ander te veroordelen, maar wel om je eigen hart te bewaren. En dat is heel erg belangrijk. Ook een ander evangelie. In de Galatenbrief zie je dat Paulus enorm waarschuwt voor een evangelie plus. Een evangelie plus de Sabbat, een evangelie plus bepaalde dagen, een evangelie plus wat werken. Evangelie plus besnijdenis. Evangelie, 101 variaties heb je.
In de kerkgeschiedenis was het zo, het evangelie is voor de katholiek. Als je niet katholiek bent, dan ga je verloren. Dus evangelie plus katholiek. Toen kwamen de protestanten, dat was het evangelie plus protestantisme. Toen kwamen de Pinkse mensen, die was evangelie plus tongentaal. Nou is tongentaal geweldig, begrijp me goed. Maar weet je, evangelie plus maakt dat jij je exclusief gaat voelen. En een exclusief evangelie is een vloek, zegt Paulus. Want het evangelie is heilbrengend voor alle mensen. En het moment dat wij het evangelie exclusief maken, heeft de duivel zijn zin. Evangelie plus uitverkiezing. Ik zie op het eiland Goeree-Overlijke hoeveel mensen traumatisch verwond zijn. He, door dat idee van uitverkiezing. Ik sprak een keer en kwamen twee jonge meiden naar voren toe, 16, 17 jaar, huilende. En zeiden, we willen zo graag bij Jezus horen, maar we weten niet of Hij ons wil. Dat is de vloek van uitverkiezing. Uitverkiezingen op een verkeerde wijze gebracht is een exclusieve evangelie. Alleen een bepaald groepje en niet alle mensen. Verlos ons daarvan. Heel groot gevaar. Ander is natuurlijk, hou Gods woord hoog. Echt. Ga niet boven wat geschreven staat. Ik hoor allemaal dingen. Soms hebben mensen visioenen van hoe God hun in de hemel heeft opgenomen en dat ze daar heerlijke barbecue krijgen van Jezus. Nou, prima, maar ik voel me niet thuis. En dat vind ik prima voor die zuster of broeder. Maar ik wil niet een eeuwigheid doorbrengen met een harpje spelen. Misschien jij, Cornelis? Nee hoor. Maar het lijkt me afschuwelijk. Soms heb je zo'n zoete sfeer, denk van nee, ik wil uitdaging, ik wil universums ontdekken en zo. Dus dat is prima. Maar ga nou niet te veel boven wat geschreven staat. Doen we dat niet. Ook niet Gods woord vervalsen. Lekker aanpassen aan de cultuur. Paulus strijdt om het woord van God tot zijn volle recht te laten komen, toch? Want dat woord van God kan werkzaam zijn in je leven. En ik merk, het geheim is of je ervoor wil buigen. Ook al begrijp je het niet. Er zijn heel veel dingen die ik nog steeds niet begrijp. Maar ik buig wel. Dan zeg ik, Heer, ik buig voor uw woord. En dan wordt Gods woord werkzaam in je leven. Jezus zegt ook, ik oordeel je niet. Maar op de jongste dag zal dit woord jou oordelen. Daarom zegt Jezus, blijf nou lekker in mijn woord. Je zal de waarheid verstaan. En de waarheid zal je vrijmaken. Toch? En hoe? Hoe onderscheiden wij nou? Ik wil je even een tekst lezen in 2 Korinthe 2 vers 4. Paulus moest veel vermanen, hè? In de eerste Korinthebrief was natuurlijk een grote puinhoop. Alles ging mis. En toch gaat hij nooit, heeft hij een negatieve insteek. Hij begint met te zeggen, genade en vrede is van jullie. Hij begint met ze te danken. Hè? Dank u wel dat u in elk opzicht dat jullie rijk zijn geworden. Ik denk, nou, rijk in problemen. Overal problemen. Ze hadden scheuringen. Avondmaal waren ze dronken. Het was overspel. Dus ik denk, weet je, er was heel veel dingen moest aangepakt worden. Dat was echt kwaad. Maar hoe doet hij dat? Op een hele mooie wijze. Moet je maar eens horen. In 2 Korinthe 2 vers 4. En dit is Paulus, hè, hoe hij de brief naar de Korintiërs schreef. Ik vond het vreselijk die brief te schrijven. Mijn hart brak en ik huilde van verdriet. Ik wilde u helemaal geen pijn doen, maar ik wilde u wel laten weten hoeveel ik van u hou. Ja. Is vermaning nodig? Ja. Maar Mozes was bereid zijn leven te geven voor het volk. Paulus was bereid zijn leven te geven. Was niet een veroordelende, kritische geest. Ze hadden geen gif van die boom van kennis van goed en kwaad. Jezus ziet alle rommel die wij hebben gedaan. En wat doet hij? Hij geeft zijn leven. Hij wil laten zien aan het kruis hoeveel hij van je houdt. En wat er ook gebeurd is in je leven, er is voldoende heil voor alle mensen. De prijs is betaald en Jezus wil alleen maar één ding doen. Als hij dingen aanwijst in je leven, doet hij dat niet om jou te veroordelen. Maar hij wil je laten zien hoeveel hij van je houdt. Want hij ziet dat het stenen zijn in jouw bron, waardoor jij niet blij kan zijn. En hij wil dat je blij bent en hij wil dat die oude bronnen weer opengaan. En dat het levende water zal stromen in je leven. Amen. Amen. Dankjewel. Ik wil vragen of de piano wat kan spelen.
En ik wil graag wel voor je gaan bidden. Want ik wil het moment nemen dat je gewoon kan reageren op deze boodschap. Omdat ik weet zeker, als je eerlijk bent, dat je ook ziet in jouw leven dat dat gif vaak zo werkzaam is. Het gif van een veroordelende kritische geest. Ook naar jezelf toe. Vooral als je heel vaak je afvraagt, doe ik het wel goed of niet goed? God wil je vrijzetten. Hij wil je schoonwassen met zijn bloed van dat gif van die boom. Ook angst voor misleiding is de grootste misleiding. Echt waar. God wil je vrijzetten om misleid te worden. En als je daar bang voor bent, neem tijd om Gods woord te lezen. De evangeliën, de brieven van Paulus. Dat je hart rust vindt en vrede in een perfect volbracht werk. Zullen we bidden. Heer, ik wil u zo danken dat u anders bent. Dank u wel voor uw ogen die zo anders zien als wij. Ogen die niet besmet zijn met dat gif van die boom van kennis van goed en kwaad. Want u kijkt niet naar goed of kwaad in ons leven. U kijkt naar de mens. U kijkt naar de nood. U kijkt naar de pijn, u kijkt naar de gebondenheid en u zoekt dat kiertje in het hart. Maar Heer, Koen heeft het gehad over bronnen. Die bronnen die, waar zo'n stenen in zitten en misschien vandaag merk je dat ook. Misschien een steen van bitterheid, van boosheid. Maar vooral die steen van die kritische geest, dat je zo snel jezelf en anderen veroordeelt. Misschien komt dat voort uit angst om misleid te worden. Maar er is een krachtig serum. Het bloed van Jezus. En ik wil vragen gewoon te reageren. Als je zegt, ja, ik wil, ik heb dat door. Ik moet ontgift worden van dat gift. Ga maar staan. Ga maar staan en zeg, Heer, ik wil dit. Ik wil uw ogen hebben. Ik wil ogenzalf van u hebben, Heer. Ik wil dat u dat gift... Dat u mij ontgift daarvan. Dat mijn ogen van barmhartigheid zullen zijn. Ogen van liefde. Dat ik naar ieder mens zal kijken als beeld en gelijkenis van God. Hoe gebroken ook. Vrouw, of je hand op je hart legt en dan gaan we gebed bidden met elkaar. Ook als je blijft zitten, leg mijn hand op je hart. Zeg maar, Heer Jezus, ik open mijn hart voor u. Dank u wel dat u zo anders bent. Dat u mij niet benadert met goed of kwaad. Maar met ogen van liefde. Heer, ik open mijn hart. Ook al is het een kiertje. Wilt u daar binnenkomen? En Heer, voor u erken ik ook. Dat gif van die boom van kennis van goed en kwaad. Vergeef me dat ik daar vaak van gegeten heb. Was mij schoon met uw bloed. Ontgift mij van dat gif. Van veroordeling. Van zelfveroordeling. Van angst voor misleiding. Heer, ontgift mij. Maak mij rein. Geef mij uw ogenzalf. Dat ik door uw ogen naar de anderen en mezelf zal kijken. Heer, maak ons een kerk van barmhartigheid. Van liefde. Dank u wel voor de kracht van uw bloed. Dat u die gifbeker heeft gedronken. Om mij te ontgiften. Er is geen veroordeling voor hen die in Christus Jezus zijn. Dank u wel daarvoor. En dank u wel voor uw werk in mijn leven. Amen. Amen. Dank u wel. Every burden, every ground.
my surrender. Here is where I lay it down. Every lie and every doubt. This is my surrender. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. And I will make room for you to do whatever you want to. To do whatever you want to. This is my surrender. This is my surrender. Here is where I lay it down. Every lie and every doubt. This is my surrender.
Ja, Heer. Overal, Heer. Daar waar we een plus hebben gezet op uw evangelie, Heer. Onze eigen gewoontes, onze eigen voorkeuren. Onze eigen religieuze opvattingen. Theologische kaders. Heer, overal waar we een plusje hebben gezet. Achter het evangelie, Heer. Heer, wilt u het opschudden, Heer. Heer, wilt u het afbreken, Heer. Zodat we ruimte maken, Heer, voor u. Heer, zodat we de putten mogen opengraven, Heer. En dat die bron, Heer, van uw genade, Heer. Die bron rijkelijk zal stromen, Heer. Dat er een vreugde zal zijn, Heer. Die we mogen putten uit de bron van het heil. In Jezus' naam. Amen. Zullen we dat doen? Ook als gemeente, dat we zeggen, ook in dit seizoen. Overal waar we een plusje hebben gezet. En Dick, dank je wel voor dit woord. Dit was ons thema ook afgelopen week met bidden en vasten, make room. Dat we inderdaad alles afbreken daar waar wij dingen hebben toegevoegd. En inderdaad dat die veroordeling onder de noemer van onderscheid. Ik geloof dat het inderdaad zo een belemmering is voor God om te kunnen werken, om te kunnen doen wat hij wil doen. Laten we hem neerleggen in deze nieuwe periode. Laten we ook andere bedieningen zegenen. We zien er ook naar uit om samen te werken met andere bedieningen. Niet omdat ze precies hetzelfde zijn of dat we alles precies gaan meten van klopt het wel helemaal of dit of dat. Maar omdat we in eenheid willen optrekken. Omdat we hetzelfde evangelie belijden. En omdat we dezelfde Heer dienen. En omdat we hetzelfde doel nastreven. Amen. Amen. Jezus. Dank u, Heer, dat u niet naar ons toe bent gekomen, dat u niet naar deze wereld bent gekomen om deze wereld te veroordelen, maar om deze wereld te redden, Heer. Dank u wel, Heer, dat er redding is vandaag, Heer. Heer, dat dit de tijd is van het welbehagen. Heer, dat dit de dag is van het heil. Heer, dat de bronnen van heil stromen in Jezus' naam. Heer, dat we mogen zonder schroom mogen naderen. De troon van genade waar we hulp vinden. Waar we genade en barmhartigheid vinden. En daarom nodig ik iedereen uit. Misschien ben je net aangesproken in de dienstetjes. Ik heb het uitgeroepen naar God. En weet dat je een baan naar zijn heil met lofoffers hebt gemaakt. Banen naar genezing, banen naar doorbraken. Kom ook. Als je zegt ja... Ik wil nu naderen tot zijn troon van genade. Ik wil zijn heil zien. En ik zal hulp ontvangen. Barmhartigheid. Ik wil bedieningen team vragen om alvast naar voren te komen. Kom gerust zo na de dienst naar voren toe. We nemen uitgebreid de tijd om samen naar die troon van genade te gaan. Om daar barmhartigheid en hulp te vinden. Amen. Dank u, Jezus. Dat u daadwerkelijk in ons midden bent, Heer. Dank u, Heer, voor het woord. Heer, waarmee u, ja, Heer, zonder veroordeling ons aanmaant, ons aanspoort. Om inderdaad te kijken zoals u. Om niet langer te eten van die boom van kennis van goed en kwaad, Heer. Heer, dat u ons wil ontgiftigen met uw bloed, Heer. Zodat we vrij zijn, Heer. En vrij mogen wandelen en bewegen. Niet alleen hier, Heer, maar ook straks, Heer. Straks ook als we gewoon weer op ons werk zijn, de week ingaan. Heerlijk om vrij te kunnen bewegen tussen onze collega's, tussen mensen met andere religies, tussen mensen die totaal anders denken dan wij, Heer. Wat heerlijk dat we er vrij zonder veroordeling mogen bewegen, Heer. Om een getuigenis te zijn, Heer, dat u alleen bent gekomen om te redden, Heer. En dat u waarlijk lief hebt, Heer, zonder oordeel. En daarom, lieve broers, lieve zussen, wees gezegend met de genade van Jezus Christus, de liefde van de Vader en de gemeenschap met de Heilige Geest die jullie bijstaat en leidt in Jezus' naam. Amen. Amen. Tot ziens.